Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In het parlement van Curaçao is gistermiddag een wet aangenomen die het mogelijk maakt dat Curaçao een kinderombudsman krijgt. UNICEF deed eerder een aanbeveling aan Curaçao om een dergelijke ombudsman in te stellen. Ook Nederland kan sinds enkele jaren een kinderombudsman. Het Curaçaose parlement is blij met de wet, maar hoopt dat de kinderombudsman wel degelijk actie kan ondernemen. Tijdens de vergadering gisteren werd erop gewezen dat de regering aanbevelingen van de gewone ombudsman nu nauwelijks aanneemt. Tijdens het debat over de kinderombudsman zei Giselle McWilliam van partij MAN dat het belangrijk is dat er seksuele voorlichting op scholen wordt gegeven. Dat moet volgens haar gebeuren van groep 1 tot de laatste klas, toegespitst op de leeftijd van het kind. Volgens McWilliam gebeurt het op Curaçao nauwelijks dat ouders seksuele voorlichting geven aan hun kinderen en daarom moet het op school gebeuren, aldus McWilliam. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Curaçaose politie gaat dit weekend streng optreden. We zullen zichtbaar zijn op straat, zo zei politiewoordvoerder Imro Zwerver gisteren. De Curaçaose politie gaat controleren of iedereen zich houdt aan de coronaregels en aan de toque de queda. Maar ook zal er in de wijken worden gecontroleerd of er geen illegale feesten worden gehouden. Volgens Zwerver was het de afgelopen weekenden steeds raak wat dat betreft. De politie zal er streng tegen optreden. Op Curaçao is een derde persoon overleden, die was besmet met het COVID-19-virus. Het gaat om een man van boven de 80 die al in het ziekenhuis lag. Dat heeft epidemioloog Izzy Gestenbloed gisteren gezegd tijdens een persconferentie van de overheid. Er werden gisteren 79 nieuwe besmettingen geregistreerd van het coronavirus en dat is opnieuw een record. Woensdag werden nog 67 nieuwe gevallen gemeld. Het aantal actieve besmettingen op Curaçao is daarmee gestegen naar 590. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. In de afgelopen dagen werden op veel plaatsen op Curaçao de rooien schoongemaakt. De restafval werd opgeruimd en de begroeiing werd gekapt. Het is noodzakelijk omdat tijdens de regenperiode de afwatering goed geregeld moet zijn op Curaçao, anders komen er snel overstromingen. Op de foto's is te zien dat er onder meer in Brievengat en Montagna werd gewerkt aan het schoonmaken van de greppels. Het Openbaar Ministerie eiste gisteren 100 uur werkstraf tegen een 21-jarige chauffeur. Ze wordt verdacht van betrokkenheid bij een dodelijk verkeersongeluk op 22 januari 2019 op de Andres Belloweg. Daarbij is toen de 27-jarige Chernel Elias om het leven gekomen. In eerste instantie werd de vrouw veroordeeld tot 60 uur werkstraf. Volgens het Openbaar Ministerie is niet bewezen dat de vrouw verantwoordelijk is voor de dood van de man, maar was ze wel betrokken bij het ongeluk.
Omdat het aantal besmettingen met het coronavirus op Aruba is afgenomen, is dat eiland nu ook een zogenaamde code geel bestemming voor passagiers uit Nederland. De kleurcode is donderdag omgezet van oranje naar geel. Bij oranje zijn alleen noodzakelijke reizen toegestaan. Bij geel kan er gewoon worden gevlogen. Wel gelden er veiligheidsrisico's. Mensen die vanaf nu terugkomen vanuit Aruba in Nederland hoeven niet langer in thuisquarantaine. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.